Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café De Pauw en Autoschade Peter Brouwers. Vastelovens samen van harte welkom in het Brands Vastelovens Café. Hier zijn we weer met een nieuwe aflevering. Eigenlijk nu Jimmy op zijn de gast, want hij heeft hier een beetje gas geeft. Dit eindig heb er zelfs twee metgebracht. Ze gaan hier een feestje bouwen. Want als ze mij versuisen, kan ik plat tegen zo schreeuwen ze, zo zingen ze. Eens en vroeg, de halve zollen! Wow, yes! Ja. Naar boven met finale, jongens. Hier Rijnken. Hier ook. Als je mij verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Kan ik dik en te vlot in een gekke buurt. Vroeg me dan gerust, hij zegt echt nog eens opnieuw. Maar als je mij verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. In ieder Limburgs dorp staat de heurste overal. Ons allerschoonste Limburgs plat het liefste waar ik gal. Maar toch als ik weer onderlijn, soms schijnt het kans verkeerd. Dan zeg ik tegen iedereen zo het doe het niet meer. Want als ze niet verslijst, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Kan ik dik en te vlot in een gekke buurt. Vroeg me dan gerust, hij zegt echt nog eens opnieuw. Maar als ze niet verslijst, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Al woont zo pas een paar jaar hier in Limburgs langs. Toch heurt ze net zo groot en hier stijgt weer aan de kant. Ik weet hoe het geen eigen taal en veel als dialect. Maar toch voor die verstond ons wel, dan denk ik dik direct. Want als ze niet verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Kan ik dik en te vlot in een gekke buurt. Vroeg me dan gerust, hij zegt echt nog eens opnieuw. Maar als ze niet verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Want als ze niet verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Kan ik dik en te vlot in een gekke buurt. Vroeg me dan gerust, hij zegt echt nog eens opnieuw. Maar als ze niet verstijgt, dan kan ik plat tegen dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Dan zijn we ons zo eigen en zeggen doe en dik. Halve zolen. Wow. Dank je. Je waart geweldig. Nou, dat was het jongens. Super. Alle Noen vuren toe, de Vastelovensvereniging van het eerste toer van Gemeen, de Veldbuus. Alsjeblieft. Het is al wat ze zuus en muus, zeg ik. Ja, het is zo Wim, zo gauw als op de weg Susemuus. Nou, maar dit is wel een heel nest vol. Dat is een flink nest vol. Ik ben nog bij dik op die uitroping geweest. Daar waren het misverstanden, want de was eigenlijk al... wanneer was het uitgeropen, zag ze? 4 januari. Zo vroeg al. Ja. En dat waren een hele ervaring, hè? I know. Ja, want het was... Toen ik zocht ik door naar boven toe lopen en naar beneden. En met het pieltjes gooien. Weet je wat we doen? We gaan eens even naar die beelden kijken wie zoet is. Ja, dat is goed, man. Super.
Kaboom, de stap op 42 miljoen voor 2020. In de catacombe van de Muus rennen voor achter Weemaan. Achterwiel. Wielberen. Wielke Berelen voorop. Ja. Met Berenvinkse Muus. Oh, Jongens. Ja, hoi. dat moet ook. Dat kan ik ook niet. Ja, dat zit goed. Dat moet voor hebben. Vastgelopen samen, het geeft de goede kant op. Help je ook nog een met de slips. Ja, zeker. Ik heb me net geholpen. En de prins de beveiliging nodig heeft. Dat is goed. Vastgelopen samen. Dag Ton. Stel ik heel even voor aan de kijkers van TV11. Ik ben Roland Tobbe, prins van de Veldmees. Nog niet, hè? Even wachten. Hè? Ja, bijna dan. Over een half uur pak ik de scepter van hem af. En ja, we hebben er zin in. Heb ze er zin in en wanneer wisten dat ze prins ging weer? Vorig jaar met Kevin Zenoetrop hebben ze me gevraagd. Al een gans jaar wisten dat? Ja, maar ja, ik heb werk 4 vlogendienst. Dus weekenden altijd werken, dus ze waren even een beetje passen naar mij. Hè. Maar gelukkig zijn we overeengekomen. Ja, dus er was meer aan de prins vandaag en nacht. Ja, eigenlijk wel, ja. Oh, dat is wel gezellig. Ja. Vandoor die vuil had je dan, maar wie verzin dat eigenlijk? 4 stuks. 4. En allemaal prins geweest. Dus het is eigenlijk een prins heerlijk gezelschap. Eigenlijk wel, ja. Ja, ik ben vrij onervaren, dus ik denk pak maar een beetje ervaring met. Je bent toch een slimme prins. Dat is de eerste slimme prins wat ik eigenlijk bij de Veldmuis metmaak. Ja, ik heb er geen beer op. Ja, wat dan jij het nog beter, Ja, hè? of niet? Wat is eigenlijk in het dagelijks leven? Ja, ik werk bij Ziekenhuis Aslak. Ik ben een procesoperator. Ik ben boete in mijn werk heb ik bij EMS de E11 samen met mijn Angatje dan Davy. Café sporten bij Café Bubbles. Oh, je werd wel get reclame gemaakt, hoor. Maar ja, dat moet ook wel, want we zijn een commerciële zender, dus veel reclame maken. Ik kreeg ook zwaar betaald. Ja, dat moest toch bonnen hebben dadelijk, hè? Ja, dat bedoel ik. Maar als ze dat dan wit al een jaar lang, wat duist er dan eigenlijk door zijn jaar heen om dat geheim te houden? Ja, eigenlijk helemaal niks. Want ik ben best wel laks geweest. Vroeg me de jongens. Alles komt goed en het komt goed. En ik ben het, ja, nu... Ik heb een half uur geleden de proclamatie snel afgegeven. Oh, dat was aardig snel. Maar ja, met 4 vlogen dienst, kan ik me toch even voorstellen. Lastig, ja, zeer, zeer lastig, ja. Maar als ik dat zo bekijk, wat doen die beveiligers met ik? Het is misschien niet de beste tijd van het jaar, maar ik ben wel zwaar fan van Vergeer. Toen dacht ik Café Bubbles, zou ik nog maar een keer zeggen, voor een paar extra bonnen dadelijk. Ja, dat moet een vaatbeer weer zijn, want dat duist er niet voor een paar bonnen 2 keer. Nee, dat ga ik niet, joh. Nee, ik wil... 250.000 kijkers en dat voor 2 glazen weer, dat gaan we niet doen. Ik wil niet dat ons uit de kanaal een paar bonnen staat. Maar ik kom op muziek van Vergeer. En Vergeer heb ik hem altijd op mijn beveiliging. En dan met mijn 2 maat van de TC. Die gaan me begeleiden naar de. En is de spreuk er ook een beetje op aangepast? Ja. Mijn spreuk is moordhaaien. Moordhaaien. Moord? Haaien. Ja, wie ging dat? Moordhaaien. Moordhaaien. Moord? Haaien. Oh ja, laten we 3 keer doen en 1 keer voor het GV11. Heb je hem nog niet? Dan krijg je hem nog. Moordhaaien. Moordhaaien. Moord? Haaien. Ik zal zeggen een hele schone vastelavond en tot maandagavond. Dankjewel, Tom. Waar is maandagavond? Dat ben je nu al, hè? De luiwacht in de bier. Hier zit erachter, hier zit er niet achter. Zo er net in. Zo er het in. Oh, dit is zo spannend. Dit is zo spannend allemaal. Meer hebben we doen dan dit,
Oh, daar zie ik al een geweldig pak omgekomen. Hier staat er vanaf. We zien het is een flinke bedrog. En de Weulens, er werd op de boksel opgetrokken. Een paar kilo afgevallen. Grote boks weer op de grond. Wat is er gebeurd? Wat gaan ze er doen? Gaan ze er doen? Die gaan over de masten dicht. Wacht even. Ja! Maar ja, Roland, hoe steeds er nog? Ja, joh. En dat allemaal in het Brands Vastelovenscafé. Vertel me eens, wat is er allemaal verder gebeurd vanaf de Soetbus geropen? Ja, we hebben veel gebuist. Wat hebben ze gedaan? We hebben veel gebuist. Gebuist? Echt veel. Ja, dus dat is dit, hè? Ja. Met de tjoem op het voorhoofd. Inderdaad, tjoem zat, zouden ze zeggen. Tjoem zat, ja. Ja, als ik dat zo bekijk, heb ze er wel gedaan of weinig met de pieltjes gegooid? Nee, heel veel met de pielen gegooid. Gestorven nog zelfs in de breed. Ja, oké. Ja. En dus eigenlijk hebben ze verder niets gedaan. Een prins heerlijke nacht. Veel pielen gegooid in die nacht, neem ik aan. Ja, heel goed. Heel goed Ja, gegooid. maar er ging toch nog geen aan vooraf. Nu Vreuk heb ik echt verwend die nacht, meen ik echt serieus, ja. Maar er ging toch nog geen aan vooraf, heb ik begrepen. Get met bretels. Oeh, stiekem. Wat waren dat eigenlijk met Berdels, hoor? Ja, Nou, de box zakte eerder af als dat de prinselijke nacht begon. Maar een klein beetje Maar miscommunicatie. het is zo, ja, maar het is zo. En dat heeft natuurlijk het presidium van de Muus heel goed bekeken, want dat doen ze dukker. Ik ben daar ook wel eens ooit prins geweest, met mij hebben ze datzelfde gedaan. Kijk, als ze de Berdels en over neer doen, om heb je het veel sneller. En dan kan er niks gebeuren. Maar wat gaat dan veel sneller daarover? Ja, dat laat ik aan dingen over. Hè. Ik weet niet wat ik ga niet vertellen wat ik Die heb prins gedaan. heerlijke nacht of de doetroep? Een van de twee. Beide. Maar in ieder geval, bij de Muus hebben ze een hele hoop dingen doen ze door. In oktober bijvoorbeeld werden in Wienkoningin uitgeroepen. Ja, ik ben Wienkoningin Kimberly van het gemeentevel. Ja, mijn stem is niet meer helemaal hoort. Maar ik ben inderdaad 5 oktober ben ik uitgeroepen geworden. En samen met mijn secondante Chantal. En ik heb nog een secondante Judith met ons werken, maar daar kost er helaas niet bij zijn. Ja, als ze zo lang met vuur oploopt, dan moet ze af en toe gaan werken, want de portemonnee die gaat heel leeg op vandaag. Maar toch immers geld verdienen. Ja, tuurlijk. Ja. Maar ik zie dat heb ze er wel veel aan gedaan als ik het slim keur heb. Ja. Nou, dat is helemaal ingetraind met een pilsje hier en een pilsje daar. Ja, we smeren goed, Dat moet. Ja. Maar als een goede Wienkoningin moet dat ook doen. Die kijk in een auto, zong op benzine, dat komt niet ver. Nee, en in dit geval, strepsels werken niet. Strepsels werken niet. Moet ik Dan Wim werken tanken. dan eens tegen. Ja. Normaal is Wim de eerste die naar voren toe loopt. Dat werkt heel goed tegen kussen. Tegen dat. Dat klopt. Oh ja? Ja, dat klopt. En zeker van die speciale, weet je wel, kijk, dat gaat zo. Heb je stemke weer? Ja, dat is een stuk beter. Zussen, Wim is het beste remedie. Voor iedereen in de vastelovend die slecht bij stem is. Bel even Wim. Ja, 06. Dus dat gaan we wel doen. Even de zeven afvegen. Hè? Ja, weg af! Weg af! De zeven, weg af! Maar dat is ook een spreuk nemen gaan. Ja, mijn spreuk is, het zit in ons bloed, het zit in ons bloed, het zit in ons bloed! Ik zal dat even proberen of het zo... Oh, daar zie ik hem staan, zeg. Ik heb ook een jeugdprins. Wim. Hey, en stel je eens even voor, want deze mensen hebben die naam nog niet gehoord. Weet ze? Yves Verkoelen. Nog eens een keer. Yves Verkoelen. Zo, Yves. Wat een schone naam, mannen. Hey, en wat zei ze op school toen ze prins werden? Verrast. Ja, dat zijn weer ook. En heb ze een juffrouw of een meester? Of? 2 juffrouws. En wat zei je die dan wel niet? Heel schoon, dat is toen jeugdprins best. Ja, en
Had ze ook een liedje gemaakt of niet? Ja. En heb ze dat ook op school gezongen? Nog niet. Maar dat ga ik wel nog doen. Dat moest ze doen. Dat moest ze doen. Maar ze kijken, wat zijn chance, Chris. En dat hebben ze ook een adjudant, zenig. En wie het zich? Dovani. Wie van? Dovani. Dovani. Zo heten al die bekende voetballers ook, hè? Armani, Dovani. En zit je altijd vriendjes geweest? Ja. Ja. En wie heeft er dich gevraagd toen de prins zou weren? Zei de Dovani, kom eens hier doen we. Of niet? Nee. Nee? Nee. Heb ze direct jou gezegd van, ik weer die adjudant. Eerst zo geslokt moet weer over het samen. Toch? Heb je ook een spreuk? 4 boeren verder. 4 boeren verder. 4 boeren verder. Alsjeblieft, alsjeblieft. En wat is nu nog het schoonste wat nog moet gebeuren bij de muus? Wat zeg je nog voor de boeg? Oh, een hele hoop. Heb graffen. Weet je wat het is? Ik zal zeggen, sms maar even en dan zit ik in het beeld. En wanneer is die receptie? Die is 16 januari. Februari, sorry. 16 februari, allemaal naar de Veldrie. Hoppa! Ik denk dat voor het beste, want dat is er veel beter in. We gaan eens loesteren wat voor liedjes de muus allemaal met hebben gebracht. Met me Stijn. Met me Stijn. Met me Stijn. Met me Stijn. Boe, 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 boe. Stapels met Albijn. Rood, geel en groen. Boe met me Stijn. Boe, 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 boe. Stapels met Albijn. De boeren in de kleur. Boe, boe, boe. Boe, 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 boe. Stapels met Albijn. Boe, boe, boe. Boe, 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 boe. De boeren in de kleur. Veerboeren. Geef een goed applaus aan Weenkoningin Kimberly. Oei, het hert het bonk, een visje lonk en de nacht is nog jong. De outfit klopt, de sfeer is top, het is kans gehut, schijt op de kop. Dus dansen salsa, tango, de lambada en Dolce Gucci of hups en nada. Fietsen benzen met ene lada. Hip, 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 ga! Waar is veel meer normaal, veel doen alles maximaal. En we gaan nog niet naar bed, nog lang niet, nog lang niet. En straks zien we gaan, maar we nog lang niet de sigaar. En we gaan nog even door. Ja, want het zit ons in het bloed. Ja, want het zit ons in het bloed. Ja, echt het zit ons in het bloed. Alle boezen, spring! Hier zijn de muus met Winnie Kim. Ja, we draaien een giedol op een paar mensen. Nou, die zeggen, dit is geen protocol. Geen probleem, we waren gewoon echt gekende getten doen. We vieren feest op volle borst en weer hebben richtig door. Waar is veel meer normaal, veel dan alles maximaal. En we gaan nog niet naar bed, nog lang niet, nog lang niet. En straks zien we gaan, maar we nog lang niet de sigaar. En we gaan nog even door. Ja, want het zit ons in het bloed. Ja, want het zit ons in het bloed. Ja, echt het zit ons in het bloed. Alle boezen, spring! Het zit in ons bloed, het zit in ons bloed, het zit in ons. En weg. Voor dit nummer, zo komen we maar draaien. TV11.
Donderdag, Kitwielen, Naomi. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we klappen, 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 klappen op de beat. Net als de rest, vastelovers spring maar rond. Ja, ja. Het heb goed is vasteloven. Ik heb geen los en koep gezicht. Die dag voorbij zijn, laat de kraan gaan. Daar zijn die pielen op gericht. Spring in het rond en vlieg maar met. Ik heb vast weekenden gezet. Die hekjes gaan omhoog. En we zingen oh. Vasteloven, spring maar rond. Hoe zien die eindjes? Die eindjes naar omhoog en zweef van links naar rechts. Van links naar rechts, we gaan van links naar rechts. En we klappen, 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 klappen op de beat. En als de rest, vasteloven, spring maar rond. En we klappen, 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 klappen. Hier komt springen! Moordtaaien, moordtaaien, moord! Dit programma werd mogelijk gemaakt door Autoservice Geins, Wasserie de Orchidee, Vleeshouwers Financieel Advies, Crevo Ramen en Deuren, Hanze Dranken, Grand Café de Pauw en Autoschade Peter Brouwers.